Het is het jaar van de bodem 2015 en dat is over het algemeen net bij de mensen bekend. Maar daar ben we in 1994 mee begonnen, omdat dat belangrijk is. En we zijn 2015 hier van de bodem, dat kunnen we net zo voorbij gaan laten, daar willen we extra aandacht aan besteden. En daarom hebben we de bodem beleefdagen. Het doel en de missie is de bodem met de boer verbinden en met de burger. En dan is de missie dat borkerijen de dokters van de toekomst worden. De bodem is absoluut net sexy, maar ik zeg het wel eens, het is het grootste laboratorium van de wereld, want het zit hartstikke vol leven. En we willen eigenlijk terug nou dat leven, jouw leven terug. En dat begint bij de grond. Want daar worden onze gewassen daar verbouwd, daar groeit u eten. Maar alles wat op het heen in de winkel leidt, is van 95% processed food. Maar het allerbeste, dat komt puur bij borkerijen wij. En dat is het allerbeste, want dan is het net bewerken. Mensen willen bacterisch skin, maar dat is een beetje kolder. Had Jo en Oor, had ik Hendrika en mijn vrouw een intensieve studio. Dat is één grote uitwisseling van micro-organismen. En we vinden beide wel leuk. Die kennis die we overdragen is ook net nieuwe kennis, maar na de Tweede Wereldoorlog ben we heel het paard ingegaan van de keusmestindustrie. Maar er komt nu een enorme opgang bij de mensen die zeggen van wie willen het oorza, wie willen puurder, wie willen volle zuiverder. Ja, wie worden ouder, maar wie worden minder lang gezond. De medische sector die soort volle meer schenken, volle breder van beste patiënten, gewoon eerst met hem eten bezig. Want als je met rommel vullen, dan had je lichaam het zwaar en moeilijk. Nou, burgers kunnen je leren dat het begint bij zo'n groen. En ze komen terug een sleuf in de groen, komen ze binnen om dat gevoel te gaan. En het start met eten. Het start met eten. En uiteindelijk dat eten, dat start op een bodem.